Nou, ik zeg, let go, was het toch? Shizu. Dus wat? Shizu, dat is van Scania. Oh, daarom is hij oranje. Ja. Dat zijn lijnmotoren. Ja. Maar uranium is gewoon koeienzeik, hè? Dat is gewoon een ammoniakje. Ja, zo ruikt het ook. Maar dat wordt hier ingespoten. Ja. Met... Hoe lang is die? Hij kan 2 keer 5 meter, dus 10 meter kunnen we uitschuiven. Oh, dat is best hoog. Ja. Dit is een woning. Ja. Ja, dan zie je dus eigenlijk, wij hebben nog gangborden. Ja. Hoe groot een woning op een schip is als je er dus als particulier zou wonen. Ja. Maar ja, we hebben twee boostroepen, ja. 2 keer 550 pk. Dan kan je zo de motor naar binnen rijden. Dat is wel makkelijk. In de tankvaart kan dat namelijk niet. Nee, dan zit hier een tank. Ja. Als jij containers, die flikkeren zo in dat ruim. Ja, dus het moet wel een beetje gewicht zijn. kunnen verdragen. Ja. Ik denk een jaar of 5. Oh. Dus Dan is het eigenlijk goedkoper, hè? Ja. Als één componente. Nou, dit wordt weer een leuke vlog. We zijn bij Kooiman in Dordrecht, bij Hoebee. Hoebee Kooiman. Allemaal schepen en kranen. En we gaan even filmen op de Skyfall. Binnenvaartschip, helemaal leuk. Ja, toch? Superleuk. Even kijken. Dat is, voor ons is dat weer wat anders, hè? Ja, dit is droge lading, toch? Dat is weer anders dan wat wij doen. Ja, precies. Nou, werven zijn we wel gewend natuurlijk. Hier zijn we trouwens ook een keer geweest. Zat er een Dynema-touw in de schroef. Ja. Toen werden we met spoed heel snel geholpen. Was de hele trossentrommel die was eraf gerukt. Ja. Nou ja. We gaan het zien. En we hebben mazzel. Ja, we hebben het mooi weer. Het heeft weer. de hele ochtend geregend. En nou ja, Dennis die heeft ons uitgenodigd. Dennis. Nou, we gaan eens even naar Dennis toe. Ja. Even kijken. We zijn zijn kont aan het repareren. Nou, ik hoor een hoop geknetter. Ik denk dat ze aan het lassen zijn. Ik denk dat hij een schade in zijn kont heeft. Ziet er wel mooi uit in de lak trouwens. Ja, dat is particulier, hè? Het lijkt de Gibraltar wel. Die ziet er ook zo mooi uit. Ja, kun je haren komen. Ah, mooi hoor, hé. Die dek zien. Ja. Dat is wel mooi, hè? Ja, mooie FBS Bolders. Ja, ik hou ervan. Misschien zijn we op het verkeerde schip, want ik heb de naam niet gelezen, jij? Oh ja, daar zit een overstuurd schip. Ja, ik kan het weer naam niet lezen. Ja, en ik weet niet waar het moet zijn. Misschien zitten we wel gezellig bij de buurman. Maar we zijn op zoek naar de Skyfall. Maar we kunnen de naam niet lezen. Ja, ik kan helemaal naar voren lopen of er nog wat op staat. Maar... Nou, ik ga even boven kijken. Ja, kijk even boven dan. Even de stuurrit in. Hij moet er ook weg. Hey, Dennis. Hi, goeiedag. Erik. Hallo. Alles goed? Ja, alles goed. Ja, dit is weer eens wat anders. Weer wat anders, hè? Binnenvaart, droge lading. Ja. Hoeveel ton ben jij nou? Hoeveel ton kan je nou laden? Wij zijn 4040 ton. Ja. Hebben jullie dat ook binnendoor? Nee, wij hebben geen binnendoor. Wij hebben in dit schip geen binnendoor. Nee. Ja, dat is reuze handig, want ik ga met mijn vrouw samen en de kinderen. Ja? Dus, ook kinderen zijn ook aan boord. Ja, en de hond is ook, maar die is even weg. De hond is even thuis. En vanaf wanneer heb je het schip, Dennis? Sinds 2022. Oh. Ja. En voor wanneer is het schip? Het schip is 2013. Oh, dat is nog vrij jong. Ja, jong schip. Ja. Ja. En ja, wat er modern is, zit erop eigenlijk tegenwoordig. Ja. Leuk. Het is een plaatje, trekpiloot. En natuurlijk Mooie hut. Oh, je hebt ook een trekpiloot? Trekpiloot hebben we ook, ja. Dat is... Alphatron trekpiloot. Oh. Oh, en koffiemachine natuurlijk. maar die trekpiloot, die vaart automatisch, hè? Die vaart automatisch, ja. Over de trek die wij selecteren. Ja. Ja. Ja.
En als je dan een schip onderweg tegenkomt, dan gaat hij Ja, eroverheen? Dan gaat hij eroverheen, ja. Hij wijkt niet uit. Nee. Nee, dat is vervelend. Dus geen uitwijkpiloot. Ja, Nee. maar het is wel makkelijk. Ja, het is zeker makkelijk. Maar dan Ik denk vaak... dat wij 80% op de trekpiloot kunnen varen. Oké. Tegenwoordig. Maar stel je voor je hebt een reisje Amsterdam-Antwerpen. Ja, hoe vaak... dan hoe vaak... geef ik mijn trek aan. Ja? En dan gaat hij, als ik op de treklijn zit, Ja. kan ik zeggen ga verder op trek. En dan gaat hij die lijn aanhouden. En hoe vaak moet je dan ongeveer ingrijpen op dat traject? Ja, kijk, als je natuurlijk Rotterdam-Antwerpen kom je veel schepen tegen, dus dan moet je wel regelmatig ingrijpen. Ja. Maar als het rustig is, ja eigenlijk niet. Dan vaart hij, ten afzien van de sluizen, vaart hij alles zelf. Maar je hebt ook een alarmknop of Ja, zo? er zit iedere 10 Als je- minuten gaat stuurwachtalarm af. Ja, hè? En dan moet je hem weer accepteren en dan gaat hij weer verder. En anders Ja. gaat hij van de trek af. Oké. Ja, ik heb zo'n ding niet, dus voor mij is dat niet. Nee. Ja, het is echt, ja, echt ideaal is het. Ja. Het is zeker ontlastend ook. We maken natuurlijk lange dagen. Ja? En ik vind het ideaal dan. Oké. Mooie camera's heb je ook. Ja. Mooie schermen. Heel mooi. Heel strak. Ja, allemaal glaspanelen. En je hebt 2 boegschroeven. 2 boostschroeven, 2 keer 550 pk. Oké. 2 hoofdmotoren, 2 keer 1450 pk. Nee, deze had ik ook. Je hebt geen afstandsbediening, hè? Nee. Dat is wel jammer, hè? Dat vind ik wel jammer, ja. Dat ze zou dat ik in de- toch ook wel willen. dat ze dat in de ja, Boulevard niet doen. ja, dat staat er mooi wezen. Maar terwijl het wel kan, hè? Natuurlijk kan het. is Voor mij gewoon, kan je hierop aansluiten. Ja, die kan gewoon hierop. Ja. De Ja. elektronische hendel. Ja. En dan ga je in de gangbord staan. En dan kun je hem zo wel afmeren. Ja, Ja. maar ik weet niet, maar ik heb geen idee waarom ze Het zal dat de niet doen. regeltjes zijn zeker, Nou, hè? weet jij het? Ja, Zet zet het in de comments. Ja. Ja, mooi hoor. Mooi ontworpen ook, hè? Ja, nou wij houden van het ronde, maar dit is Ja. ook wel, het is ook wel tof. Ja. De stoel er zo in. Echt, Camera's. Ja, dit is een kunststof. ja. Dat is echt mooi. En als dat je nou wat hebt, dan pak je een beetje ja, jif en dan ja, is het is het weg. ideaal, dan is het weg. Nou, even kijken of ik wat... dit zijn de motoren dan. Ja. 2 Mitsubishi's. En welke? Deze D16? Nee, Dit is hoe heet die? SS. S. 2 keer 1700 of zo. 2 keer 1450 pk. Oké. 2 keer 6 cilinders. Dan gaan we daar. Oh, 6 kijken. cilinders. Ja. Nou, hier EMS. Wat is dit? Oh, de dekwas. Een Ballast. achtermachinekamer. Veel water. Verschillende schermpjes. Ja. Dan kennen we alles. Hier hebben we een stutpalen scherm. Oh, je hebt ook... stutpalen. oh, Daar liggen we nou ook op. oh. Ja, wat zijn we die palen? Die zakken eronder, hè? Ja, ja. En hoe lang zijn ze? De voorste is 12 meter en de achterste is 9,5. Oké. Maar als je gaat ankeren, leg je maar op 1 paal zeker. Eigenlijk altijd op 2. Ja, eigenlijk ga je niet ankeren Altijd 2 natuurlijk. palen. Ja, altijd 2 palen. Altijd 2 palen. Ja. Want je kan maar het kan er wel op 1, toch? Kan wel op 1, ja. Ja. Alleen als je natuurlijk wil dat hij echt op positie blijft, dan Ja. 2 palen natuurlijk. Ja. Hier ook wat knopjes. Oh, ankerval en zo, denk ik. Dat is alle verlichting, Ja. daar hebben we alle alarmen. Nou, we hebben hier 1 radar. Je hebt er 2, denk 2 ik. radars. 2 radars, maar dan kan je wisselen voor Tresco en radar ook. Ja, aan de buitenkanten zijn de radarbeelden. Oh ja, deze. Deze en die. En hier hebben we de Tresco. En dan mooie camera's. Ja, mooi. Maar het zijn allemaal mooi. Ja. Zit je lekker? En lekker bang. Ja, Diaan die gaat altijd eerst even zitten. Ja, Dat is een beetje zo. kijken. Willen jullie toevallig een lekker bakje koffie? Nou, Zo, koffie. Lekker bakje? Koffie. even koffie. En waar woon jij nou zelf, Dennis? In Hendrik de Ambacht. Oh, dat is vlakbij. Wij zitten om de hoek. Je gaat s'avonds naar huis. En hoe bezig een beetje onze huiswerf. Maar heb je ook nog een huis of niet? Is Ja, dit... dat is ook een huis. Oh. Ja. Ja, want veel binnenvaartschippers hebben geen huis, alleen schip, hè? Ja, die zijn er ook nog wel, maar tegenwoordig zie je dat veel mensen Ja. wel die ook een huis hebben. Nou ja, Ja. Diaan die had last gisteren dat Ja. er weer een internaat gesloten werd. Maasbracht. In Maasbracht. Maasbracht, ja. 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 Onze kinderen zitten in Zwijndrecht. Oké. Ja. Hey, Hey, Nico. Hallo. echt superleuk. Ja. Ja, leuk hè? Weer eens wat anders hè? Oké. Dat is goed. Ja. Ga ik die jongens dadelijk Ik even... zou bijna in de binnenvaart blijven en een nieuw schip houden.
Ja, nee, bouwen kan altijd. Zo vet. Eerst even pakken. Nou, we hebben de koffie op. Ja, super. Ja, prima koffie natuurlijk. Lekker Een bakje. mooi plekje hier. Moet je niet even zitten? Ga ik zitten? Nou ja, net toen als Ja, vroeger. kijk, Precies stoer nou. Nee. Kijken of je het gevonden hebt. Ja, dat gevoel. Ik zat dan met de hond op schoot. Ja. En dan zei Erik, je moet ook serieus kijken als jij aan het varen bent. Ja, ik vond dat leuk om te doen. Nou. Nou, ik zeg, let go, was het toch? Echt mooi hoor. Dit is ook wel mooi hè? Ja. Ja. Jij hebt dat ook niet zo. En dat is die trekpiloot die daarnaast Ja, zit. daarnaast is de trekpiloot. Dat is zeg maar, die moet je elke keer resetten. Ja. En dan ben je wat ontspannender met varen. Ja. Ja, hij houdt ook met wind bijvoorbeeld, houdt hij gewoon het schip op de trek. Ja. Nou, ik Oké. vind het wel Ja. mooi. Wij zijn ook op We hebben het nou... Dus eigenlijk ben je de hele dag aan het trekken. ik ben heel erg aan het trekken. Nou, Johan zegt wel, die moeten er wel bij blijven natuurlijk. Hij zegt, maar het is natuurlijk wel, zeker met alle administratie Ja? wat er tegenwoordig Ja. Je allemaal kan is. echt even Dan weglopen. kan hij wel even natuurlijk, ja, ik heb ook een vriend Ja? erin met Johan. Ja. Ja. Dat is natuurlijk wel heel mooi. Ja. Ja. Echt een mooie uitvinding. Ja. En tuurlijk moet je niet naar de wc gaan en uitgebreid zijn koken, maar nee, je moet er wel bij blijven. Auto wassen of... Kan je je Tesla ook niet, hè? Kan je Misschien wel gelijk wat voor slapen jou, op de kan je een achterbank. wasmachine in de stuurhut zetten. Ja, wasmachine. Ja, dat zou kunnen. Dat Hey. zou kunnen, maar dat is niet nodig hoor. Je hoeft die 24/7 te wassen. Ja, dat hebben we helemaal niet. Gaan we niet doen. Nee, mooi hoor. Echt mooi. Nou, hier bureau. De office. Dit is stabiliteit. Dit is onze laadcomputer. Daar staan de... Ja, dat is weer anders dan wat tanken natuurlijk. Ja. Dat zijn de 6 eiken, bak met 3 Ja, ja. stuurbord Ja, erin. hier. De gemiddelde diepgang, tonnage. De wrong van het schip Ja. kunnen we daar zien. Ja, want hij ligt een beetje scheef, zie ik. We liggen een klein beetje scheef over het stuurbord nu. Ja. Hier, dit is voornamelijk met onze lengte de op- en doorligging. Oh ja. We zijn 135 meter. Kijk of dus, hij een kattenrug hebt Ja. of hoe heet het andere? liggen we altijd op. Of dat we door gaan liggen. Ja. Nou, De vroeger, hoogte kunnen we zien. vroeger had je schepen die hadden dus zo'n kattenrug dat het niet meer terug te krijgen Ja, was. hè? ja, ja, of met zegen. Ja. Hadden we ook vroeger. Ja, ja. De oude schepen. Ja. Ja. Nou, hier je werkcomputer. Een werkcomputer. En hier Dus zie de je de hele hobby avond- hier zie je de hele avond ja. kraantje te spelen. kraantje spelen. Ja. Leuk. En we hebben natuurlijk Erik, Oh, wat is dat? Nee joh, die hebben wij ook. de waterontharder. Oh, Ja, van jullie vlog. die hebben leuk. Ja. Die heb je gewoon. Ja, ja. Ik zag jouw vlog en ik dacht, dat moeten wij ook hebben. Ja. En dat is Omega. Omega water. Ja, dat is echt mega. Echt top. Heb je gisteren gedoucht? Heb je al verschil Ja, gemerkt? ja, het is, ja, je merkt gewoon dat er weinig kalk in zit. Ja. En je hebt geen aanslag erin. Nee? Ja. Oké, nou. Ja. Leuk, ik zal de link er even onder zetten. Ja. Als iemand er wil hebben, kan je hem bestellen. Leuke korting geven ze. Ja? Heb je een korting gehad? Een kortingje gehad. Oh. Ja. Ja. Oké. Dus, Nou, dan mogen we nog even afrekenen straks. dan moeten we daar naar van. Ja, nee, we zijn er heel tevreden over en Ja. ik vond het Maar- de service top. Maar ook de look is gewoon mooi, hè? Ja, Het misstaat niet, zeg maar. nee, het is geen En onoverzichtelijk apparaat. onderhoudsvrij. Onderhoudsvrij, dat vind ik sowieso Ja. wel helemaal top. Oh, en ze hadden 2 zakjes voor mij En achtergelaten. we hebben 2 zakken zout voor je. Ja. Helemaal mooi. Ja, Had ik gevraagd of ze even 2 zakjes wilden Ja. leveren. ja. Nee, maar het zijn ook gewoon hele aardige gasten. Aardige gasten, Ja. snel ook. Maar staat hij los of staat hij... Hij staat wel los, want wij schommelen natuurlijk niet zoals Nee. jullie aan boord. Nee. Maar hij staat, dat is echt wel een stabiel apparaat. Want eventueel zou je zo'n bak kunnen bestellen, hè? Veel kun je er een bak onder leggen nog. Ja. Bij, hoe heet dat nou? Infinity Pro. Ja, Ja. Ik dat is een print hè? Ja, doen ze wel printen, Ja. want ze hebben mijn bak hebben ze al geprint. Ja, Dus als je belt van joh, ik wil hem in een bak hebben, dan kan dat ook. kun je bij Infinity Pro kun je gewoon zo'n bak bestellen. Want ze hebben natuurlijk al het ontwerp. Dus Ja. ze hoeven hem alleen maar te printen en dan sturen ze hem op. Ja. Dan staat er wat netter, vind ik. Ja. Ja, Nee, mooi. het is echt leuke gasten, Ja. snelle service, Ja. ook de montage. Ik denk dat die 1,5 uur geweest is toen Ja. we alles picobellen. Oké, nou helemaal mooi. Gaan we daar nou, even bekijken. nou, die zien we dadelijk ook dan. Ja, Nou, bestellen. bestellen. Ja, maar het is wel leuk dat zeg maar, wij maken geen promotie voor dingen waar wij niet achter staan.
En het is wel leuk dat het dan ook besteld wordt. Ja, tuurlijk. Ja. Maar dat is toch ook een beetje uit de vlog, hè? Je leert er ook wel van elkaar. Ook, Ja. zeker. Ja. Nou, kijken of ik vandaag wat voor jou kan leren. Wie dan. weet. En dat is de afstandsbediening. Ja, dit is van de autokraan en Ja. van onze ankerlier achterop. Oh, die kun je de winstjes indraaien. Ja, daar kunnen we de winch mee in- en uitdraaien, autokraan bedienen, allemaal radiografisch. Oké. Leuk. Op voorschip hebben we ook een kleinere variant, daar kunnen Ja. we de lier mee bedienen. Ik zie ook 3 van die bolletjes, hè, maar die horen bij jouw trekwiel. Ja, voor het kompas is dat. Dat is- Daarnaast ligt de Starlink. Oh, je hebt ook Starlink? Ja, Oh, leuk. Hebben wij ook. ja, ook top. Ja, dat werkt echt goed. Echt goed. Ja. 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 Nou, dan gaan we eens een rondje lopen. Hé, Kwebbel, je bent stil. Oh, je zit Wat achter heb je ik? telefoon. Ja, even mijn mail ook gedaan, hè, Ja. de rest. Ja. Dan gaan we misschien kamer. Jij moet er dadelijk weer vandoor, hè? Ja. Uiterlijk 3 uur moeten zijn, ja. Ja, je moet naar de B&B. Ja. Dan gaan we even mijn machienkamer kijken. Ja, maar goed. Ja? Nou, daar Dan ga je niet mee. ook nog mee. Maar dan gaan we gelijk langs de uitgang. Dat is goed, hè? Nee, ik vind het prima, joh. Ik heb geen stress, hè. We zitten hier om de hoek gewoon. Het is gewoon een thuiswedstrijd. Nee, Diane, je hebt druk met B&B met van alles en nog wat. Met trouwerijen, met Morgen weer een feestje. overnachtingen en vandaag een kookdiner. Ja. Dan gaan mensen zelf koken en dan... Gaan ze het ook zelf opeten? Ja. Nou, dat is fijn. En ze ruimen ook alles zelf op. Nou, fantastisch. Winkelier. En je hebt geen ankerketting meer, hè? Nee, we hebben een draad. Een ankerdraad. Ja. Dat is Ja. weer... ja. En als jij binnen op de knop drukt, hè? Ja, dan gaat dit open. Dan gaat hij open, hè? Ja, en dan valt het anker naar beneden. Ja. Automatisch is dat, Ja, hè? Dat is voor noodgevallen. Ja, luchtdruk. Ja. Dat hebben wij ook. Ja, een luchtrem denk ik dat we dat noemen. Ja, ja. Ja, deze die Laten we dat zomaar doen. mooie NVS-pijpen. Ja, mooie bolvers. Net als dit. Dat is mooi. Hier doe je je touw doorheen, hè? Mooi, hè? Ja, zo ja. Ja, dat kan niet, dat hoef je niet zo te zetten, maar dan doe je hem hier doorheen en dan kan je hem doorzetten. Die kan je er gewoon op laten lassen. Ja, die kun je erop laten wassen. Die zijn echt mooi. Hier gaan we de machinekamer in. Ja. Achteruit de trap af, hè? Ja, weet ik, maar ga jij eerst? Nee, ga jij maar eerst. Ach, hier is het zout. Ja, dit is, dat hebben ze van Omega voor mij achtergelaten. Oh, kijk, dan hebben we nog meer zout. Nou, hier hebben we stuurmachine. Ik denk En we doen het voor de stuurrit. Ja, dat is van het stuurhuis. Dat is van het stuurhuis, hè? Ja. Het stuurhuis en de... Dat is ook van Campus. Ja, van Campus. Ja. Dus hebben Koelo dat gebouwd. Ja, in Hendrik. Hendrik Ido. Oh, dan was je thuis. Ja, thuiswedstrijd. Ja. Nou. Generator Dit is de generator in een kast. in een kast. Dat hoor je helemaal niet. Nee, dit hoor je niet. Dus, Oké. En wat is dat voor merk? Sisu. Dus een wat? Sisu, dat is van Scania. Oh, daarom is hij oranje. Ja. Ja, ik had vroeger ook Scania, zo'n V. Die was ook oranje. 85 kWh, dus dat heb je dan. 85.000 watt, hè? Oké. Werkt die op. Maar voorop heb je er ook nog één. Voorop hebben we ook. Dus die draait. Identieke. Die draait nu, zeg maar. Die draait nou, ja. Dat Wel, is de hoofdmotoren. Oh. Dus lijnmotoren. Ja. Dus op 960 toeren is het 1450 pk. Oké. Dus dat is eigenlijk langzaam lopen. Eigenlijk een semi-toeren maken Ja? noemen we dat. Ja, ja, ja. Oké. Ik wist niet dat ze die hadden bij Ja. Mitsubishi. Eigenlijk is dit uit de zeevaart. Ja? Binnenuit ik zie je had, ze bij Gemgas wel. Ja? Verder is er eigenlijk weinig. Want ik had ABC, die was ook een 1000 toeren. Ja, ja. Het is een beetje vergelijkbaar met een ABC. Ja? Ja. Netjes. Ja. Oh ja, hebben je ook een navelbrander? Een nabehandelingssysteem. Dat is een Ureum ook? Ja, op Urea. Ja. Dat is van Emigreen.
Ja, dit is een hoegengineering dan, Oh. maar dat is eigenlijk hetzelfde. Oké. Je spuit Ja, gasolie in en lucht en ammoniak en daarmee Ja. gaan de blokken worden daarmee schoongebrand ja. en daarna blijven alle vuildeeltjes in de blok. Ja, want hier wordt de ureum ingespoten. Ja, ja, En dan heb je ook ergens een ureumtank dan. ja, dan ook weer een reumtank. Maar dat gebruikt niet zo heel veel, hè? Nou, het valt wel mee. Het is ongeveer 4% per Ja. wat je verbruikt. Ja. Wat je aan ureum er doorheen staat. Maar ureum is gewoon koeienzeik, hè? Dat is gewoon een ammoniakje. Ja, zo ruikt het ook. Maar dat wordt hier ingespoten. Ja, En met dat lucht. gaat met lucht. Ja, En dat gaat dan, hier zit honingraad in, hè? ja. Dus ja. dan gaat hij zo Ja. er doorheen. Gaat hij dat schoonmaken? En dan daarachter heb je een NOx, zeg maar, Ja. een hele lage NOx-uitstoot. Juist. Ik ga even een stukje verder. Kijk, want hier worden metingen gedaan, hè? Hier worden de NOx gemeten, of niet? Ja. Ja, hè? En dan, dit stuk zou dan schone uitstoot zijn. Terwijl, want die honingraten die zitten erin geschoven, hè? Ja, dat zijn soort cassettes, die schuiven we erin. Ja. Ja. Maar je hebt geen roetfilter, of wel? Ja, er zit ook een roetfilter op. Oh, die zit erbij. Ja. Dus je hebt ook geen roetuitstoot? Eigenlijk hebben we nagenoeg geen roet. Oké. Alleen op het duur gaat hij natuurlijk wel doorlaten als hij het niet meer kan vasthouden. Ja. Nou, even kijken, wat hebben we hier verder? Die compressor die is daar ook voor dan? Ja, nou, dat is voor mijn startlucht. Hier start op lucht natuurlijk, Ja. want dit zijn natuurlijk langzaam lopen. Ja, start op lucht. Dat is 30 bar. 30 bar in de fles. Ja, 30 bar in de fles en dan 2 compressors erop. Eén reserve. Want die compressors, eentje, er staat er maar één aan zeker. Nou, we hebben natuurlijk 2 motoren, dus er staan eigenlijk altijd beide aan. Maar Ja. we kunnen in principe ook met 1 fles Ja. draaien. Ja. En wat is dit voor tank? Dat is de luchttank voor de uraniumspuiting. Oh, oké. We hebben hier een hele grote compressor voor. Ja. Een flinke compressor. Ja. Ja, ik stel allemaal een beetje domme vragen. Ik doe net of ik niks weet, hè? Ja. Nee, maar misschien weten de mensen ook wel niet, hè. Nee, daarom, hè? Ja, dit is dan de keerkoppeling natuurlijk. Ja. Masson. De Masson keerkoppeling. Ja. Leuk. En als je die luchtbom moet je 1 keer in de zoveel tijd Ja. vervangen, hè? Anders dan gaat de Anders, koppeling knallen. ja. En hij wordt ook langzamer van, als je het niet Ja. druk houdt. Maar dit zijn bollen, die zaten vroeger in de Citroën, hè? Ja. Die zitten er nog steeds in, maar Ja. het zijn van die veerbollen. Heb jij zo'n Citroën in? Maar je kan ze ook zelf oppompen, hè? Ja, het is stikstof, hè, zit erin. Ja. Ja. Als je heel handig bent, maar als je ze brengt, dan krijg je gratis een opvulling. Ja. Ja. Dus het kost eigenlijk niks. Nee, behalve nee. je eigen- Maar heb je ook een je eigen reservebol aan tijd. boord? Nee. Oh. Nee, want als je ze niet aansluit, dan gaat ook het gas er op nu weer uit. Want op het duur is het Ja, weg. ja, Dat is oh. de functie. Dus 1 keer in zoveel tijd. Je moet het ieder jaar even op laten vullen. Ja. Ja. Nou, dan hebben we hier nog een kast. Dit is de elektriciteitskast. Oh ja, een Motorpaneel. bekend schermpje. Ja. Ja, alarmpagina. We staan alle drukken. Nou, brandstofverbruik staat die aangesloten? Ja, hij staat wel aangesloten. Hij is nou nog een reset. Hier kun je per reis. Hoeveel brandstof gebruik je ongeveer per maand? Per maand. Ik denk 30 kuub. 30 kuub. Ja. Oké. Dit is hetzelfde schema als boven. Ja. Dus vooral je pompen. Ja, hier Dan kunnen kan je alles. je sputpalen, generatoren. Dus dan alle pompen en vuile oliepompen, Dat is een voorschip. voorschip, alarmpagina. Oh nee, algemeen alarm, rolgordijn. Rolgordijn. Ja, dat is in de stuurhut. Oh, die kun je ze laten zakken. Ja. En dan navigatieverlichtingen. Dekverlichting. Niveaumeting. Dat zijn je tanks, zeg maar. Ja. De achterschip heb je hebt nu nog 30 kuub aan boord. We hebben nog 30 kuub aan boord. Ja.
drinkwater. Maar drinkwater, maak je dat... ja, sorry, ik heb mijn bril op. Drinkwater maak je niet zelf, hè? Nee, wij bunkeren drinkwater. Want ik heb toevallig bij mij mijn drinkwatermaker omgebouwd Ja. naar brakwater. Ja. En ik kan zeg maar 100 liter per uur kan ik drinkwater maken. Oké. Maar dat is wel iets voor de binnenvaart. Ja. Want er zijn al binnenvaartschepen die het wel Ja, er hebben. zijn erbij die het hebben. Ja. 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 En wij hadden alleen een zoutwater, maar we hebben Ja. nu ook een zoetwater. Dus ja, we maken zelf drinkwater nu. Ja. En dan hebben we hier de camera's. Dat is van EMS. En dan alle alarmen. Nou, je hebt geen alarm. Keurig. We hebben geen alarm. Maar je hebt wel een log, hè? Kijk. Kijk, kun je precies zien wat je voor alarm hebt gehad. Ja. Nou, leuk. En wat is dit? Dat is een stukje. Oh, dat is, over de dat is uitleg. naafwandeling. Ja, dat zie je ook, hè? Hier wordt hij ingespoten. Ja. Hier zitten die honingraten in. En ja. Dan zie je hier de verbindingen, zeg maar. Dat hebben ze helemaal uitgerekend. Leuk. Nou, verder de uitgang, daar gaan we nog niet heen. Je koelwatertankie. Nou, je brandstof of je biels is verzegeld. Maar die sleutel moet er wel altijd bij zitten, hè? Ja, anders dan Anders kan je voor nood kan je hem niet gebruiken. Ze moeten wel, de sloten moeten dicht zitten. Ja. Nou, hier de alarmen, hè? Algemeen alarm en noem maar op. Wat ben jij nou aan het doen? Ik ben net klaar met sporten. Je Ja, dat bent- heb je even gemist. Ja, Ja, ik had even, ik denk ik doe even hier mijn workouts en zo. oh, doe maar. Nou, dat is niet te doen, hè. Ik heb net een zware gewicht op. Dus dat heb je net niet. Ja, gemiste kans. Dat heb je net gemist. Ja. Nou, hier de andere motor, maar Ja. jij zei net iets over... Ja, dit is het schip heet Skyfall. Ja? En dit is Mr. Q. En de andere motor is Moneypenny. Ja? En de bijboot is Octopussy. Zo blijven we in het En hij thema. heet, Ja? hij heet Bond. En ik heb Dennis Bond. Ja. Dennis 007. Ja. Ja. Zal ik even die waterontharder laten zien? Even kijken hoor. Ja, maar ik ben eerst even kijken. Hè. Hier kan je natuurlijk je cilindertemperaturen meten, hè? Ja. Je uitlaattemperaturen. Alle 16 cilinders. Ja. Oh, je hebt hem ingebouwd? We hebben hem ingebouwd. Anders had ik geen plek. Nee, maar in principe, ja, je moet 1 keer in de zoveel tijd zout bijvullen. Ja, de zoutbak die heb ik hier dan weer achter staan. Want ik heb ondervonden dat je heel weinig zout moet bijvullen. Ja, hij heeft mij verteld, wij gebruiken ongeveer 200 kub per jaar, Ja. dat het ongeveer 10 zakken zout is van Ja? 20 kilo. Ik zag er al 10 kilo. boven liggen. Dus Ja, die, dus zijn we gelijk genoeg. Hier zit de zoutbak. Oh ja, die staat hier. Ja. Nou, er zit nu alle vol of zo, of zit die gewoon vol? Hij heeft er 2 zakjes ingegooid, Oh, ja. anders had je een half zakje over. Ja. Ja. Ja, ik heb bij mij nu een heel klein beetje bij moeten vullen. Maar hij zegt ook, als hij half vol is, kan je er precies een zak bij gooien. Ja. Nou, hier staat hij, de Omega. Ook netjes aangesloten. En wie is er geweest? Dezelfde monteur als die bij jullie Als ook bij was. ons? Ja. Oké. Ja. Ja. David. David, ja. Ja, een hele aardige man. Ja. Maar hij sluit het ook heel netjes Heel aan. netjes, En ja, nou ja. vlot, Ik zou zeggen, wil jij ook lekker Ja. zacht water gewoon bestellen dan? lekker bellen, lekker bestellen. Want zo duur is hij niet. Nee, eigenlijk, daar kan je geen nieuwe kraan op maken. Nee. Nee. Dus, maar ook je wasmachine, noem Ja, maar op, hè? Ja. Voor alles. Mooi. Ja. Dat is wel slim trouwens, want als je hem daar hebt staan, heb je helemaal geen omkijken naar. Nee, daar staat hij mooi uit de Ja. Hier ervoor. Ja, wij hadden van de week, die was kapot. Als ik tikte, dan was die dof. Oh, het Dus, drukvat. Ja, Johan met heeft brand geschud. Johan heeft er een nieuw opgezet. Ja. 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 Oh, en dit is voor jou. Oh, jij hebt ook lampen.
Ja. Je hebt ook een blauwe lamp. Oh, die zit hier. Ja. Ja, die telt af hè? Ja. 365 dagen. Nieuw buisje steken. Ja. Oh, je hebt hier ook filters. Carbon. Ja. Nou, goed bezig. Blauw wat uit de kraan komt. Ja, klopt. En nu zeker. Ja. Maar het water smaakt wel iets anders. Het is wat zoeter hè, Ja. vind ik. Ja. Maar het is niet, het is goed te drinken. Ja. En als je het in de koelkast zet, is het helemaal lekker. Het lijkt Ja. wel gewoon spa rood, Ja. spa blauw. Blauw. Ja. Nou, hier dan hetzelfde verhaal hè. Navelbranden. Ja. En dan telefoon, dan kan je naar huis bellen. Ja, dus voor de interne communicatie. Oké, maar nou zie ik hier ook een gashendel. Ja, dat is onze noodhendel. Ja. Zoals Maar het niet meer zou werken. die moet je eerst ingedrukt houden om te activeren hè? Ja, eerst moet je hem indrukken. Maar het is ook wel makkelijk zeg maar als je hem hier hebt staan hè. Ja, en je als hebt de monteur is Ja, en dan- hij wil wat ja, proberen. want dan hou je hem ingedrukt. Ja. En dan gaat hij knipperen en Ja. dan kan je hem gewoon Kunnen we stationeren. hier de motor Ja, bedienen. zonder de koppeling. Ja. Ja. Slim. Ja. En de motoren, misschien kun je dat veel moeilijk zien, maar ze staan in een schuine hoek. Oh ja. Ja, ze staan schuin ja. Dus de schroeven staan kort bij elkaar, Ja. de grootste stuwkracht. En je hebt straalbuizen Ja, straalbuizen. en 2 roeren. 4 roeren. Oh 4. Ja. Oké. Ja, van de velden. En dan, dit is je luchtaanzuig dan. Is de luchtaanzuiger. En daar zit dan de luchtfilter in. Ja, Want hij zuigt van buiten. hij zuigt van buiten, ja. Maar dat moet ook hè, want ik zag daar een fles staan achter. Ja, ja, FM200. Want anders, Ja. Want anders valt hij stil hè. Ja, dat zou Dus nu blijft hij zeg maar zijn lucht van buiten trekken. Dus zou hij hier brand hebben, dan is alles uit, maar de motoren blijven Ja, draaien. ja. Dat was ook een norm geloof ik hè, dat Ja. is verplicht. Dit zijn al de koelwatertanks van de hoogmotoren En de airco? en de airco's. Oh, 2 keer? Ja. En een flinke ventilator. Ja, Die ik heb ventilator. wel laten vertellen dat het 45.000 kub lucht is wat hij naar binnen blaast. Maar daar Volgens mij. blazen ze. Ja, ze blazen naar binnen toe. Want wat wij in de winter deden, wij deden hem in de winter de L1 en L2 omdraaien van stroom en dan gaan ze zuigen. Oh ja, ja, dat kan ook. Ja. Dan zuig je het er. Dan zuigen ze warmte eruit. Ja, ja, Ja. ja, Ja. ja. Nou, mooi. Vind je lekker? Ja hoor, prima. Ja, het is hier net zo warm als buiten. Dus... Heb jij nog vragen? Nee, ik heb eigenlijk geen vragen, Dennis. Nee? Ik voel me wel thuis hier En eigenlijk. dit is de, van de stuurhut, hè? Stuurhuiskolom. Dat is de paal. Die kan Ja. ook open, hè? Ja, Er zit wel alarm op, geloof ik, hè? Warm, Kijk, daar dan laat de zit... warm af. ja. De deur is nu open. De deur is open, ja. Oh. Hij staat nou natuurlijk ingeschoven, dus Ja. ik kan er Ja. niet in kijken. Nee, maar hoe lang is die? Hij kan Even je hoofd aan. 2 keer 5 meter, dus 10 meter kunnen we uitschuiven. Oh, dat is best hoog. Ja, Ja, maar, dan moet je over 4, 5 lage containers kunnen Ja. kijken. Ja. maar je kan ook containers. Ja. Maar ik zag wel luiken. Ja, we hebben ook luiken. Maar die schuiven dan open en dan kunnen Ja, we... we stapelen de luik op Ja. en dan kunnen we containers laten. En Erik kan dan door die... wil je toch graag? Je wilt toch door het ruim wandelen? Ja, Ja, eigenlijk wil je op de fiets. Tuurlijk gaan we even in dat luik kijken. Ik breng jou dadelijk terug. Want ja, zo'n rondleiding duurt best wel lang. Ja, want dan kan je de mooie shots eruit halen. Dat is wel leuk. Ja. Ga je dan op de fiets? Ik heb geen Dan fiets. ruim op en neer. Ik heb geen fiets. Steppie. Een stepje. Nou, dit was al leuk. En dan hier zie ik een noodsleutel. Ja, dus daar blijf Erik van. Waar is die van? Er zit een kastsleutel in. Oh, Ja. dat is voor nood. Voor nood, ja. Kun je de kast openmaken? Ja, dat is eigenlijk voor ons brandsysteem. Ja. Kunnen we daarmee de deur Ja, ja. Ja. Nou, een kleine werkplaats. Ja, mooi. Klein werkplaatsje. Ja, nou ja, je kan toch iets hier neerleggen om te zagen. We kunnen er iets knutselen.
En dan vulpistolen hè, voor de motoren. Voor iedere smeerolie en koppelingolie. Eentje 1540 denk ik en eentje 30. Een 30. Ja. Die is wat dunner hè, de koppelingolie. Niet dat ik er verstand van heb. Maar we doen net Dat doe je wel. Nou, dit is een lekbak voor de filters. Oh, dat is makkelijk. Dan kan je ze uit laten lekken. Ja. En dan loopt het hier. Loop het in het vaatje Ja. en die kunnen dan weer legen. En dan kun je de filters afgeven bij de bielsboot. Ja. Nou, hier de filters. Dat is de afblaas van de startlucht. Hier Raqua-filters, hè. Je hebt er 3. Ja. Wij hebben er 2, maar jij hebt er 3. En aan de andere kant ook natuurlijk hetzelfde. Ja. En je kan ook water aftappen hè, daar beneden. Ja. Dat loop je ook in die lekbak hè. Ja. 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 Meestal heb je niet zoveel vocht. Nee. Vroeger kregen we nog wel eens bunkers, er zat er meer water in. Tegenwoordig is dat zeer schone gas. Ja. Ja. Nou, ga even naar boven. Huh? We gaan naar boven. Je kan alles weer te slopen? Ik wel. Maar je ziet het, ik repareer ook hè. Ja. Maar het is hier ook mooi schoon hè? Nou, Ventilator aan. Ventilatie aan. Ja. ja, het is echt super schoon en mooi strak hè. Ja. Maar het is best. Die rubberen mat is voor je elektriciteit hè? Ja. Die kan je echt zo'n schok krijgen, zeggen ze. Brandweerinstallatie. Er mag niemand beneden zijn hè, als je hem activeert. Nee, dat zou ik niet doen. Nee. Nee hè? Dan krijg je een beetje Ik word toch wel zuurstoftekort. een beetje benauwd. Als het fout gaat, dan is het klaar. En dit zijn je bunkaansluitingen. Dit zijn mijn bunkeraansluitingen. Hier, ik denk dat je alleen deze gebruikt. Dat is de ureum en daarnaast zit dan gasolie. Ja. Dat is drinkwater. En aan de andere kant hebben we er dan nog 3. Oh, dat is de bak wordt zuurwoord. Ja. We lopen niet over. Ja, het loopt ook over. Ah, oké. Je kunt kiezen welke kant Ja. de slang aan. En dan zie ik hier en daar krijgen we altijd de vraag over hè. Zwemvest. Ja, vanaf hier is het zo. Vanaf hier is het verplicht hè, omdat er geen relingen zijn. Ja. En achterop hebben we relingen, dus ja. Ga je nu nog eens samen Je valt niet zomaar overboord. Nou, op naar de woning. Schoentjes uit. Zoals het hoort. Hè? Zo hoort het ook hier. Ja. Ja, een beetje. Ja, die details is wel leuk natuurlijk. Ja. Het is als je er echt als particulier is. Ja, er zal wel een verhaal achter zitten, want dit zijn van die scootjessiles. Die, ja. Hoe heet dat? Ja, oude spoedjes zijn het. Ja. Van een soort tin. Heel Ja. leuk. Zo, even kijken. Nou, hier kon je naar boven, hè? Ja, hier ga je naar de stuurhut. Hier, dan ga je naar boven. Ja, dan kom ik net. Ja. Ja, hier kom je in de stuurhut uit. Dus ik kan binnendoor naar Ja, beneden. een mooie trap ook. Want het is wel Ja. dus heel stevig, solide. Ja. Ja, wat is echt wel handig met kids. En Ja. ja, weet je, we hoeven niet alles, maar wat ik altijd leuk vind is natuurlijk gewoon de woning. Ja. Oh, wat vet toch? Nee. Oh, dat is een nieuwe koelkast. Ja, dit is een woning over de hele breedte. Ja, wij hebben natuurlijk gesplitst. Ja, maar misschien hebt hij voorop ook nog een woning, hè? Voor het personeel. Ja, dat zou kunnen, maar dit is hun woning. Ja. Ja, dan zie je dus eigenlijk, wij hebben nog gangborden. Ja. Hoe groot een woning op een schip is als je er dus als particulier Ja. zou wonen. Ja. Dus kijken, dan heb je toch een volwaardig een appartement. Ja. Ja, ook heel gaaf ingericht zo. Ze hebben zelfs een open haard, zie je dat? Ja, leuk hè. Ja, echt leuk. Beetje, ja, details hè? Ja, nou ja, echt. Hé, die ken ik ergens van. Ja, die hebben wij ook aan boord. Nee, maar gewoon, dit is wel natuurlijk dat. Ja, ze wonen hier ook met de kids. En, Ja. ja, logisch. En ze hebben hier ook voorraad, mooie grote keuken. Kijk, die staan nog op het lijstje. Ja, spoelkraan. Ja. Nou, leuk hoor. Oh, en dit is dan een nieuwe koelkast waar die net over had. Ja, die koelkast, dat vertelde die moest hier door het raam heen. Ja, geen Kennet Ja. was het. Een grote kookplaat.
hotel. Je hebt geen afzuigkap, maar hoe werkt dat dan? Nee, de afzuigkap zit hierin, kijk. Ja. Oh, kijk. Oh ja, toch aan de zijkant? Ja, die Oh wauw. Ja. handig. Maar dat is dan van dit merk, of niet? Ja. Of wordt het van Miele? Nee, Novi. Novi. Wil eens even kijken, want wij... Oh. Ja. Nou ja, wij gaan bij de jongens ga ik een keuken doen natuurlijk daarboven. En dan wil ik geen En afzuigkap. zit hier dan filters in? Ja, zo'n koolstoffilter. Ah, Dus oké. dat vind ik wel, want die willen Ja. natuurlijk geen, ik wil Ja. daarboven niks meer aan. Maar als je niet gaat frituren of zo, dan gaan ze echt heel lang mee, de filters. Nou ja, het gaat meer van, boven de jongens wonen in het pand en hebben ze maar we krijgen daar een andere keuken. En ik zeg, ik wil geen afzuigkap meer, geen helemaal niks. Ideaal. Dan wil ik dit. Ja. Dus we konden kiezen uit een inductieplaat, maar dit vind ik ook wel heel tof. Ja. Dus dat heet Novi. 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 Interessant, Novi. Nou, dit is de nieuwe koelkast, hadden we al besproken. Ik ken het, hij staat er. Ja. Past dan precies? En ik zeg, die prullenbak is mega man. Ja. Mooi ding. Maar heel gezellig ook. Ja. Ja, heel leuk. Echt huis, thuis. Makkelijke vloer ook. Makkelijk voer. Ja. Lekker dweilen. Want wat is dit? Want ik zie wel een scheur in het vloer. Ja, dat komt omdat Ja. de Van bewegen, woning Beweegt. nog werkt. Ja, Ja. dat weet je. Want de woning staat ook op rubbers, neem ik Ja, aan. de woning staat op rubbers, maar ja, het blijft ijzer hè. Dus Ja. het, Ja, Wat ja. ik wel moet Maar even- liggen hier ook zoveel korrel onder en troepen? Dat weet ja, je. alles. En, Ja. Maar hier ligt precies een groot, Een balk. groot gebind zo. Ja, ja. En daar is hij precies Ja. op geknipt. Ja, het blijft, het trilt toch en je hebt altijd... Vibreert. ja. Nou, badkamer. Supermooi. Als je thuis bent, kijk de deur dan. Ja. Dat is toch gaaf? Lichtbad. Dat heb je thuis niet eens. Lichtbad. Nou, ik lig gewoon in het zwembad altijd. Ja, weet je, dat werkt helemaal eenmaal zo hè. En vloerverwarming? Ja, of niet? Vloerverwarming. Ja. Ja. Echt heel mooi. Chic hoor. Ja. Echt heel gaaf. Wc Met die glassen. en een inloopdouche. Inloopdouche. Ja, heel gaaf. Ook met glas, hè, je ziet het. Het is niet zo gek wat ik heb gedaan. Nee. Niet gek. Mooi hoor, nou, daar hebben we slaapkamers en al, mooie kastenwand. Ja, mag ik dat helemaal? Tuurlijk. Ja, nou ja. Maar het is wel mooi zo'n kastenwand, hè? Ja. Ik Ik heb altijd zoiets, het is ook wel privé. De kinderkamer. Vind ik ook. Kids. Ja. Ja, dit is onze Kantoor. jongste dochter. En dan hier Couture. Kantoor. kantoor. Is eigenlijk wel fijn, hè? Daar kom je gewoon een soort van thuis. Mis ik alleen nog de master. Maar nee, die is gesloten. Dus gewoon een andere dochter. Oh, hier nog Ja, een slaapkamer? Ja, voor de andere dochter. Het is wel fijn, hè? Dat als je dan Ja. voor de kids ook, die komt echt een Ja. soort van thuis. Je eigen kamer. Ja, Ja. we weten niet beter. Nee, die wonen aan boord, hè? Ja, maar het is wel zo mooi dat het weer Ja. thuis is. Dit Ja. is onze Ja, het zal bij ons- logeren. Oh, de logering, ja. Ook verblijf. mooi. Oh, dat is ook mooi. En wat? Logeerkamer. Slapen, die jongens dan. Voorop. Toch. Oh, je hebt voorop ook nog een Ja, dat woning. is voor de man. Voorop staat de jongens. Dit is echt Ah, oké. privé. Ja. Ja. Gaaf, hè? Ja. We hebben hier een gekoelde kast. Dat is een koelde kast. Oh, dat is wel fijn. Oh ja, lekker cool. Oh, dat is super. Oh, hier hangt een koeler in. Top, man. Handig. Ja. En die staat op de airco of zo? Of, Ja, die hebben een eigen airco. ja, oké. Ja, dan blijft Ja. alles heel cool. Ja, want een normale airco is tot 18 graden. Ja. Deze koelt verder tot een graad of zeg 10, 12. Ja. Mooi, man. Ja, En dan heb heb je je daar een nou- klein unitje bij. Ja, dat is zo groot. Heel Ja. klein. Ja. Oh, dat is ook wel handig als je in een grote kamer gewoon wel wil koelen, maar niet zo'n grote unit wil. Ja. Ja. Mooi spul zeg. Mooi merk. Ik ben er Ja. echt top. Ja, dat wil ik even onthouden. Ja, ik ben gek op nieuwe dingen. Ja. Die toilet. Ja, die zijn waar nou niet, die is nog niet helemaal af. Nee, die zijn er waar ze net mee bezig. Ja. Alles afkitten. En wordt dat een staantoilet of zo? Ja, Voor de heren. een herentoilet. Ja, Ja. beter. Ja. Ja. Dit is onze slaapkamer. Oh, mooi zeg. Ja, echt gewoon op thuis ben. Ah, ja. Nice. Ja, lekker ruim. Heel mooi. Televisie, Lekker aircootje. airco erbij. Ja, inloopkast. Oh, ja. Oh, inloopkast. Ja. Alright. Oh, vet. Dat is handig. Ja. Ja.
Ideaal. Flinke Mooi kast. is er gebeurd. Ja, dat is mooi. Ja. En dit vind ik ook gewoon mooi. Ook met as. Nou, echt fantastisch. Nou, ik zou nooit meer naar huis gaan wonen. Nou, dat doen wij toch niet. Nee, maar ik hou toch ook van een huis. Hey, nou, mooi. echt bedankt Dennis. Echt geweldig. Ik ga jou even wegbrengen en ik kom dadelijk weer terug. Iedereen wil toch gewoon op binnenvaartschip wonen zo? Ja, toch? Of werken. Ja, werk. Nou, werk zat. Werk zat. Werk zat. Ja. Ik weet het niet wat er met Nederlanders is, maar... Het is een half jaar werken, een half jaar vrij. Ja, ik vind het ook, joh. Echt vrij. Dat is nog beter dan 4 weken. Wil jij in de binnenvaart werken? Hè? Ja. Informeer even, cursus SVC. Zeker doen. En stage lopen. Stage lopen. Ja. Heb je ook stagelopers of niet? Hebben we wel gehad. Ja. Is ook mogelijk. Ja. Ja. Want je bent een leerobject. We zijn ook leerbedrijf. Nee, hij is niet leerobject, leermeester. Leermeester. Leermeester, dat klinkt ook zoiets. Bedrijf is Ja, maar het leerobject. heet wel zo. Leerobject? Leerbedrijf. Bedrijf is leerobject. Oké. Ja. Ja. Maar dat kan bij jullie ook? Ja. Oh. We moeten zorgen dat ik niet het object word. Dennis is er even niet mee of zo. Nou ja, dat zou wel leuk ik zijn. moet eerlijk zijn, ik was vroeger ook een leerbedrijf, hè. Maar toen gooiden ze en verkeerde olie in de koppeling. Ja, je moet heel de dag... En ze lieten mijn dekwaspomp exploderen. En ze gooiden koppelingolie weer in mijn motor. En toen ben ik ermee gestopt. Ja. Het kostte mij meer, ik had meer zorgen zeg maar als zeg maar... Ja, maar je moet allemaal leren, toch? ja. Van je foutjes. Ja. Maar het zijn vaak van die dure foutjes, dat wou je zeggen. Ja, dat was het. Doe die dat. Nou, ik ga jou even wegbrengen. Ja. En dan kom ik dadelijk weer terug, Dennis. Ja, ik heb... Ja, leuk. Want het schip is zo groot. We moeten nog een stukje afleggen. Ja, daarom. Jij gaat dan straks naar voren, hè? Naar de andere woning. Ik ga daar naar voren. Ah, leuk. Ja. Ja, tof. En En dan ga je ook even wandelen naar die namen. even in de ruimte kijken. Ja. Ja, dat wel even. Ah Erik, ben je er weer? Goedemiddag, ja, ik ben er weer. Ik kom even naar je kontje kijken. Ja. Schade? We hadden hier wat schade. Oh ja. Stukje plaat eruit. Ja. Oh ja. Beetje wind. Nieuw stuk plaat, dan gaan ze dat afslijpen, Nieuw stukje maken. bergplaat. Dit zijn platen voor het anker. Oh, daar komt hij tegenaan natuurlijk. Ja. Die hebben ze ook nieuw erop gezet. Ja. Ja. Leuk. Nou, zijn we weer. Gaan we weer. Ja, leuk toch? Een flinke dikke plaat trouwens, hè? Dikke plaat eind. Ja. 20 mm. Nou, ik denk dat we eerst maar even koffie gaan doen. Ga koffie doen. Top. Ja, We gaan even een rondje lopen. leuk rondje doen. Ja. Even de ruim in denk ik, Erik. Het ruim. Ja, onze ruim in. Ja? Het scheepsruim. Is dat ruim? Ja, ruim. Het is wel ruim, ja. Ik ken een potje voetballen Ja, nog. even kijken. Je hebt ook een flinke autokraan. Ja, de kraan is... Die is ook van Wijk of niet? nee, is Buter. Dat is Oh. een Duitse fabrikant. Ja. Is 24 meter uitgeschoven. Oh. Dan kun je net over iemand heen. Ja. We hebben 2 ton hijsgewicht. En je kent wel twee auto's kwijt. 2 auto's. Ja. Een flinke boot. Gebruik je die boot wel eens? Ja, als het kan, maar dat kan eigenlijk nooit, hè. Je bent altijd bezig. Ja. Nee, het is wel leuk. Ja. Nou, even naar voren. Je hebt wel trouwens hele mooie RVS boulders. Mooie Ook- regeling. Ook RVR aan boord. Ja. Wij schippers zijn daar dol op, RVS. Gangboorden. En dit is de ontluchting van de brandstof zeker? Ja, met een vlamkeer en drooster. Ja. Dan kan de vlammen niet naar binnen slaan. Camera's heb je ook, hè? Ja. Veel camera's. Lampjes. Ik geloof altijd bij elkaar een stuk of 12. Ja. Ja, dat zagen we boven. Ja. Heel veel schermen. Nou, bij brand sluiten. Ja. Dat is
FM 200, hè? Ja. Anders dan gaat het verloren. Nou, gaan we nog wat horen. Ja, ik ga nu geen zwemvest aan doen, want we leggen toch stil. Maar dat is ruim, hè? Dat is een ruim. Dat is ruim. En die luiken die kunnen open, hè? Ja, die kunnen we allemaal opstapelen. Maar die rollen of zo, oh, je hebt Nee, ik heb een luikenwagen. Een luikenwagen. 26 luiken in totaal. 26? Ja. Hè? Hoe lang ben je dan bezig om dat ding te openen? Ja, ik denk een minuutje of 25. Oh, dat is snel. Ligt een beetje aan wie er op de luikenwagen zit. Ja. Oh, die moet je op zitten. Ja, staan. Oh. Je kan er ook bij gaan zitten natuurlijk, hè, maar dan duurt het allemaal wat langer. Ja. Ja, want hier leggen ze opgestapeld. Ja. En deze hebben we even vaststaan met bandjes. Ja. Want het zijn natuurlijk wel een soort Oh, hier heb je een band, ja. grote Anders vliegers. weg, hè? Ja. Ook met RVS haken. Ja. Wat weegt zo'n luik? Ongeveer 2500 kilo. Zo. Dus als je ze allemaal naar voren legt, zakt hij voorop. Ja, ja, dat kan je wel zien, ja. Op de laadcomputer kun je zien dat hij dan ietsjes zakt. En dit is dan die wagen. Ja. En die schuift hem eronder of zo? Ja, die met die lepels. Even kijken. Dat is volledig hydraulisch. Ja. Dit kunnen we uitklappen. Dan kan hij op en neer. En dan klapt hij eronder Ja. en dan tilt hij hem op. Ja. En dan leg je weer op een andere. Leg je hem weer op een andere. En dan til je er weer 2 op. Ja. En tot hoe ver kan je tillen dan? Tot 10 luiken kunnen we optillen. En dan zitten we op een duur tegen de onderkant luikenwagen. En dan leg je ergens je stapel neer Ja. en dan... Zetten we ze vast en dan gaan we naar de volgende stapel. Ja. En dan uiteindelijk kan je alles op 1 stapel leggen weer. Oh. Oké. Oh, Als je dan containers moet varen, dan hij kan omhoog, ja. Maar als je containers vaart, leggen ze dan achter of voor? Leggen we ze meestal allemaal achterop. Oké. Dan hebben we een vakje in het ruim waar ook schuine kant in. Dat kunnen we daar ook wel even bekijken. Ja. Daar leggen we ze dan boven. En dan kunnen daarvoor de containers staan. Ja, vroeger hadden ze natuurlijk een houten luiken. Ja, vooral een houten luiken, ja. Die leggen op de oude Jan. Toch blij dat we dat niet meer hoeven te doen. Ja, en die moesten ze dan met zo'n lepel optillen. Dit is 10 meter 10. Dus toch een end. Ja, deze til je niet even op. Het is wel het lopen, Voor hè? het figuur was dat misschien wel ideaal, hè, maar Hij is wel 135 meter lopen. ja. En een smalle bolt dus, hè, voor de doorgang. Ja. Kijk, dit zijn ook RVS Ja. Voor het roesten. voor het roesten. Ja. Dat zijn dure bandjes. Ja. Ja, flink ruim. Hier dan de dekwas. Een dekwasleiding. Dekwasleiding, dan hoeven we niet elke keer 100 meter lang te leggen. Maar voorop heb je dan ook nog een benzinekamer. Ja, we hebben ook nog een voorbenzinekamer. Misschien is het wel leuk om daar eventjes een blik te werpen. Gaan we daar eerst even kijken. Alleen de generator draait. Ja, maar ik weet niet hoe het met het microfoontje gaat. Hij staat in de kast. Oh, hij staat in een kast. Dan gaan we nog even kijken. Maar dit is dan van de jongens, hè? Ja. Ja, dat is altijd, vind ik altijd een beetje privé, weet je wel. Ja, dus het is ook wel vaak een beetje een studenticoze woning wordt het uiteindelijk, hè? Jonge jongens. Ja. Dan kunnen we wel een blik werpen of niet? Zeker. Mag dat? Ja, denk het wel hoor. Nou, we gaan even in de bemanningsruimte kijken, in de woning. In de roef, hè, zoals wij dat zeggen. Ja. Hier slaapt de bemanning en leeft de bemanning. Ja. Nou, slaapkamer, 2 slaapkamers. aircootje. Nou, die hebben het niet slecht hier, hè. Hier nog een stapelbed. Wasmachine, droger. Hebben we hier achter. Hier? Keuken. Oh ja. Flinke keuken. Ook een beetje, ja, een soort eilandidee, hè. Ja. Mooi hoor. Ik denk dat ze het beter hebben als thuis. Ja, misschien wel, ja.
Ik ben bij hun thuis nog nooit geweest, maar ik denk dat ze hier wel lekker zitten, ja. Ja. Een zithoekje. Zithoek, Ja. tv'tje, waterkoeler. Hier een overmagnetron. Oh, lekker waterkoeler. En dus vers water drinken. Maar die kun je dadelijk zelf vullen, hè? Ja, die kunnen we zelf weer opvullen, ja. Je hebt nou wij hebben nou de ontharder. Omega waterontharder. Precies. En ik zag ook dat je filters had. Ja. Dus eigenlijk kan je ze gewoon zelf vullen. Ja. Dan heb je ze waans niet meer nodig. Dan hebben we die niet, hoeven die maar niet meer te bellen. Ja. Ja. Want normaal bestel je er waar Zwaans denkt. Ja. Ja, telefoon. Ja, ze kunnen lekker zitten ook, hè? Lekker zithoekje. Ja, tv kijken. Ja, ze zijn een maand aan boord. Ja. En daarna zijn ze een maand weer. Oh, ze gaan een maand op, Ja, maand een af. maand op en dan weer een maand naar huis. En ze komen uit Roemenië. Roemenië. Ja. Oké. Ja, Ja. nou leuk. En dan hier beneden heb je natuurlijk nog een. Hier zit de voormachienkamer op. Even kijken. Ja. Misschien is het een beetje herrie, maar we proberen er bovenuit te schrijven. Oh, hier hebben we nog een badkamer. Ook netjes. Ja. Luxe hoor. Nou, machienkamer. Hier ook weer FM 200. Oké, dus vet. Ja, vet. Ja, vetjet. Dat heb ik vroeger ook gehad. Maar Ja. je hebt er twee. Twee boosteroeven, ja. 2 keer 550 pk. Oké, maar hebben ze ook twee tunnels dan? Nee, dit zijn de stuurroosters. Dus ik zuig Ja. het water op. Ja. En ik stuur eigenlijk met de tunnel Ja. het water in de richting. Maar heb je dan, hoe lopen die tunnels dan? Ja, dit is eigenlijk één unit, hè. Ja. Dus hier zit mijn schroef. Ja, Die zuigt het water zuigt op. Gooit die daar naartoe en daar zit mijn stuur in. Ja, oké. Maar je hebt dan niet onder het schip twee kanalen? Nee, nee. Maar dan komen ze er in elkaar uit of ook niet? Ja, je zou tegen elkaar aan kunnen sturen, ja. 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 Maar we kunnen ze ook koppelen met elkaar. Ja. Dus dan sturen ze allebei in dezelfde richting. Dus dan komen ze nooit in elkaar terecht. Nee, maar dan kun je ook gewoon met één hendel Ja, dan kunnen we met één hendel kunnen we twee sturen. Ja. Eigenlijk dezelfde opstelling als achterop. Ja. Hier hebben we ook hetzelfde, Ja, hetzelfde systeem zeg maar. identiek dezelfde pagina's. Ja. Ja, dat is wel een voordeel, want je kent nou ook voor en achter kun je alles tegelijk. Je hoeft niet helemaal naar achter onder het dekkelspot te starten. Nee, Dan kun je nee. hier starten. Ja. Maar dit is een ballanspomp met een eigen schroef. Zuigt dit water op of perst dit water uit het ruim. Ja. Hebben we er ook twee van. Maar je pompt je ruim vol. Ja, met 1000 kuub kunnen we het ruim vol pompen. 1000 kuub per uur. Ja, Nou, dat is een flinke pomp dan. ja, flinke pomp. Ja. Maar dat is toch niet dit Maar dat is pompje? een grote schroef Ja. en dan pompen we het ruim vol mee en leeg. Oké. Dus een uurtje of 4 tijd hebben we hier Ja, dan hebben we het ruim helemaal vol staan. Dat is wel En dat makkelijk. gebruiken we ook om het ruim nog schoon te spoelen. Dat is wel makkelijk als je leeg terug moet en je zit met de brug. Ja, ik heb het schip wat water in neemt, dan zakken we wat. Ja. Nou, hier pompsysteem. Nou, en hier heb je ook drinkwater voor de jongens. Ja. Ja. Alleen, Hier hebben we geen omega water ontharder. nee, ik zit Nee, net te kijken. nee, Je nee, kan nee. er nog eentje bij bestellen. We kennen nog, we gaan eens kijken hoe het werkt en dan kunnen we het hier ook eentje zetten. Maar schoon drinkwater, hè? Ja, schoon drinkwater. En een lamp ertussen. Ja. Ja. Ah, en groot. Ja, omdat de lamp aanstaat. Nou, dan zie je dat die aanslaat. Ja. Ja, mooi. Nou, hier nog één. Hoeveel pk zijn die motoren? 550 pk.
zeg maar 1100 pk Ja, erop. 1100 pk booster. Oké. Dat is flink, hè? Dit is van de hydrauliek tank. Ja, die stuurgondel met hydraulisch aangedreven. Ja. Ja, ik had vroeger ook vet. Ja, dat is wel echt wel vet hoor. Vet bedrijf hè? Ja, Vet. ja. Heel vet. Heel vet bedrijf. Ja. Ja, mooi. Ja. Nou, en hier staat de generator dan te draaien in de kast. Ja. En die is ook net zo groot als Ja, achterop? identiek. Oké, hetzelfde. Ja. Ook Scania en... Ja. Mooi hoor. Alles ook mooi schoon hè? Ja. We doen het best zo schoon mogelijk te houden. Nou, die zit gespoten. Nee, dat is zelf gelakt. Heb je de hele tijd zitten scheuren, want het is Ja. hier net zo glad als op de broek. Ja, ja, ja. Ja, dat is net zo glad. Zo werkt. Ja, ja, dat ben je hobby hè. Dat moet glad zijn. Nou, gaan we even naar buiten. Nou, we zijn op het voordek. Hier de lieren. Rookplek voor de jongens. Ja. Ja. Beter buiten als binnen. Hè? 2 ankers, 2 touwrollen. Maar ik zie dat hier alles af is gedekt. Ja, dit is voor het touw schoon blijft. Ja, bij ons hebben we dat niet. Ja, en met zout water, dat het niet allemaal eroverheen Ja. komt. Nou, jouw mas gaat in. Ja, schuift het is een in. telescoopmast. Ja. Ja. En dan heb je hier nog een luik. Dat is bergruimte zeker. Ja, hier zitten de bedieningen van de lier. Ja. Wat verlichting voor als we wat langs zij meenemen. Ja. Oh ja, je kent natuurlijk ook nog iets opzij, bak opzij Ja, of bak zo. opzij nemen. Oh, en dan kan je hier ook... Kunnen we alles aankoppelen. Ja. Ja. Ja, het is toch anders dan op een tanker, hè? Het is toch wel net allemaal ja, wat anders. Ja. Een mooi klein masje. Ja, er zit ook wel een cameraatje onder. Dan kunnen we over de kop. Ja, dat is het hier. Ja, maar je hebt hier ook nog toplicht. Ja, Maar is heel laag. ja. Maar die doe, Een extra toplicht. ja, die doe je dan aan als deze was helemaal plat is of zo. Ja, als we inderdaad op een Ja. kanaal zitten of Ja. moeten kruipen, dan kunnen we dat toplicht gebruiken. En dan in de winter kan je hier ook je tros opbergen, zie ik. Ja, die zitten in de potten. Dat doe je ze hierin. Ja, dan laat je ze hier in zakken. Ja. Kijk, en dan kun je hier touw pakken. Dan blijven je touwen Mooi schoon. mooi schoon, maar En ook, droog. maar ook, ze gaan niet bevriezen. Ja, zeker. Ja. En je hebt niet alles aan dek liggen. Nee. En allemaal weer RVS, hè? Ja, allemaal RVS luiken. Ja. Nou, het gaat regenen, dus we gaan even naar beneden. Dit is de voorpiek. Hier zitten noodafsluiters hè, voor de brandstof. Als je deze pompt, dan ga je brandstof voor hem dicht, hè? Ja, dan sluit je hem af. Ja. Ik weet alleen niet hoe lang je geleden nog getest hebt. Hij is een beetje smoezelig, laten we maar Het zeggen. is een beetje lijkt of hij al een paar jaar niet open is geweest. Nee, maar je moet wel even rekenen. Hier zit een kering in, hè? Ja, Dat is een hydrauliekeringkie. En hier legt allemaal roest op. En als je dan naar beneden zou doen, dan zou die kering kapot gaan door het vuil. Een beetje voorzichtig en dan even opschuren en dan in de vaseline zetten of zo. ja. Dat hij wat. Ja. Dus altijd de voorpiek is altijd een beetje een ondergeschoven kind. Ja. Ja, wat zeiden wij vroeger nou? Van buiten blinken en van binnen stinken? Ja. Het is wel redelijk netjes, maar het kan altijd beter. Hè? Ja. Nee, het is een berghok, hè? Een berghok, ja. Dat is altijd een voorpiek, hè? En een compressor. En dit zijn dan jouw
Jouw ankerkluis, hè? Ja, dit is de ankerkluis. Dan trek je je anker in. Ja. En hier, dit is dan als jij een bak mee moet nemen of zo. Ja, dat is wat extra navigatieverlichting. Ja. Werkbank, dat is ook wel makkelijk. Nou, allemaal verf. Ja. Ik denk dat we heel wat verf wegverft. We smeren heel wat weg, ja, per jaar. Ja. Ja. Denk ik ook. Ja. En wat is dit nou voor iets? En dit is eigenlijk de lekbak van de mast. Oh, de mast die zakt hier naar beneden. Ja, dat is een telescoopmast, dus die Ja. mast komt hier helemaal in te staan. Ja, oké. Ja. Ja, we hebben nou een nieuwe besteld, want deze die gaat ook enorm roesten, zie je. Ja. Ja, dan gaan de keringen kapot. En dan gaan uiteindelijk de kering Ja. kapot. Ja. Maar je zou het ook met Scotch-Brite een beetje... Ja, dat hebben we al eens geprobeerd, maar Ja. dat Nee, want op den duur, hè, gaat de chroomlaag dan gaat, kapot. kijk hier, net ja. zoals hier, de chroomlaag is eraf. Ja, en dan wordt het tijd voor een nieuwe cilinder. En als hij dan door de kering heen gaat, dan gaat de kering lek. Ja, Ja, dat is zonde. dat is wel het nadeel met een telescoopmast, dat die Ja. nat wordt. Ja. Ja. Ja, helemaal mooi. Hopen dat het droog is. Ja, ik hoop het ook. Je hebt reservetouwen, zie ik. Reservetouw, dit is wrijfhouttouw. Ja, hier ook vrijhouten touw. Ja. Maar Ja. het is wel makkelijk zo'n opslag. Ja. Nou, mooi. Gaan we kijken of het droog is. Ja, dan gaan we even kijken buiten. Maar het zijn wel flinke spanten ook, hè? Want zou jij een aanvaring krijgen, hè? Ja, Dan loopt dit vol met water. En dan hier zit jouw schot natuurlijk. dit is waterdichte schot. Ja. Dus er kan niks gebeuren. Nee. Maar dus op tankers zo, maar dus op in de binnenvaart is dat ook zo. Op de droge lading. Dat je een aanvaringsschot hebt, hè. En dan hieronder heb je de brandstof zitten. Brandstoftank. Nee, dit is een dubbele bodem. Dat is dubbele bodem. Ja, En dan zit in de machinekamer zit de brandstoftank. in de machinekamer zit de brandstoftank. Achter het waterdichte schot. Ja. Oh, het is droog. Het is bijna droog. We gaan lekker, weet je. We gaan het ruim in. Ja, we gaan even beneden kijken. Dan moet ik hier naar beneden. Ja, we moeten hier het trapje af. Oh. Nou, het gaat vast. Eens even kijken hoe we daar beneden kunnen geraken. Ja. Dat is wel lekker toch? Dat zal toch wel? Ja, ik heb maar één hand, hè. Die andere heeft mijn camera vast. Maar je bent net zo'n stuntman, Erik. Ja? Ja. Ja. Ik ben nog niet lui. Zo, dat is groot. Dat is 4800 kuub inhoud. Ja. Dat is een balzaal. Maar heb ik een vraagje, hè? Want jij zegt, ik ga hem, als ik hem helemaal vol pomp met water, hè? Ja. Maar dan is hij niet echt stabiel, hè? Nee, dan moet je wel een beetje gaan oppassen met je... Moet je hem of helemaal vol pompen. Ja, van een half ruim. Dat wordt natuurlijk één groot Ja. volle slagbad. Ja. Want als je hier maar een meter in zou zetten, Ja. dat is heel erg funest voor je stabiliteit. Ja. Want dan gaat het water naar één kant en dan gaat het schip ook één kant op. Juist. Maar doe je dat wel eens? Nee, Helemaal vol? eigenlijk nooit. Nee. Nee. Het is hoofdzakelijk om het achterschip wat te laten zakken. Ja. En dan, daar zie je dan de kop in lopen. Ja. En dan zie ik ook daar een put. Dat is voor de pomp, Ja, dat zeg is maar. die pomp. Dit zou zeg maar jouw pompputten. Dit is de pompput. Dit deksel kunnen we eraf schroeven. Ja. Oh ja. Een soort, doucheput, zeg maar. Ja. Maar die kan je eraf schroeven. Ja, dit kunnen we dan ook weer leegzuigen. Ja. Het heeft natuurlijk nou wat geregend, dus Ja. dan loopt hij langzaam vol uiteindelijk toch? Ja, ja. En dan is hij helemaal droog. Dus een soort zuigkorf zit erin. Ja.
jou ook het vuil tegen. Ja, die staan, ik heb 3 van die putten, Ja, die staan ja. met elkaar in verbinding. En dan heb je achterop heb je dat ook. In het midden heb je geen put of? Nee, het is 1 ruim. En wat zijn dat voor dingen? Dit zijn de mandeksels voor de Dubbele bodem. Dubbele bodem, dubbele zij. Oh, die kan je losmaken en dan kan je erin. Ja. Beetje zuurstof meten en dan mag je erin. Toevallig van de week hebben we er eentje open gehad. Ja? Voor een nieuwe sensor voor de beladingmeter in te schroeven. Ja. Ja, want de elektrisch loopt natuurlijk ook door die Ja, zij het heen. loopt er ook doorheen, ja. En is dat dan die huid, hè? Is dat dan gewoon strakke huid of zijn dat van die Nee, er zit damwanden? allemaal spand in. Nee, de huid is gewoon strak Ja? met allemaal spandwerk erin. Nou, geen damwanden. Nee, Kijk. het is geen scheldehuid. En ik zie allemaal nummertjes. Ja, dat zijn voor de containers. Oh, je kan ook containers. Ja, je kan ook containers varen. Maar die containers staan al helemaal los. Ja, die kan je tot aan de ruimwand staat het los. En daarboven moeten we dan met containerstekkers ze Ja. gaan vastzetten. Oh, maar in het ruim staan ze los, maar ze kunnen toch niet opzij schuiven. Nee, ze kunnen niet opzij schuiven. Want hier hebben we ook van die kruisjes op de vloer. Ja, die zag ik. Hier moeten de En dit is containers dan precies staan. 1 container, zeg maar. Ja, dus hier staat een container en dan staat daar weer Ja. een container. En zo 4 breed kunnen we containers zetten. En hoeveel containers kan je totaal kwijt? 258 teu. En een teu is een 20 voeten. Ja. Maar die containers, die hebben allemaal een verschillend gewicht. Ja, dus daar hebben we ook een beladingsprogramma voor. Ja. Dat je zeg maar het gewicht een Het beetje gewicht gaat kan een verdelen. beetje verdelen en ook de lagen. En dat is dan ook weer voor de stabiliteit. En hoe hoog mogen ze dan boven dek? En boven dek komen ze dan nog 3 hoog uit. Dus we zetten ze hier 2 hoog en dan Ja. kunnen we er nog 3 bovenop zetten. Dat is 5 hoog. 5 hoog. Zo. Maar eigenlijk doen we altijd 4 hoog maximaal. Ja, Ook in verband met de stabiliteit. ja. 5 hoog zou met lege En dan containers zet je de kunnen. zware containers onderin. Zware onder en de lichte boven. Ja. Leuk hè, zo'n luikenkap. Ja, dat is de onderkant van de luik. Wat span zit erin hè. Ja, En dan hier zie ik een balk. ja, gebind noemen we Ik ben dat. even aan het denken, hoe heet het zo'n balk nou? Heb ik nou weer geklopt? Nee. Hoe heet het? Ik heb dat op gehad hè. Gebind. Een gebind. Ja, noemen we dat. Vroeger had je van die hout hè. Houten, ja. Ja, Ja, die deze hout- hij kan er ook uit. Als we nou, die zorgen dat die zaaiën bij elkaar Ja. blijven hè. als we nou een hele lange constructie hebben, dan zouden we hem eruit kunnen eisen. Ja. De constructie is dan natuurlijk niet zo zwaar. Voor bijvoorbeeld windmolenbladen. Of, Ja. Maar als je gaat varen moet hij weer terug. dan moet hij eigenlijk terug, ja. Ja. Het geeft ook de sterkte aan het schip. Ja, maar ik denk dat we precies in het midden staan dan. Ja, nu staan we in de midden. En dan allemaal achteren. Daarachter zie ik een of andere... Houten vlot, dat is het werkvlotje. Voor als we buiten boord wat willen. Oh, je hebt je eigen vlot bij je. We hebben ons eigen vlotje. Het is altijd een beetje wie de kandidaat is om daarop te gaan staan. Ja. Hij ligt laag op het water. Als je een klein golfje hebt, heb je natte sokken. Ja, maar je kan wel buitenom Maar je kan buitenop werken. werken. Ja. En als je nou zeg maar machinekamer wil, de motoren eruit wil halen, zou je hier een gat kunnen Ja, maken. je kan het nog wel een beetje zien. Ja, hier zit nog een oud gat. Hier zijn de motoren door naar binnen gekomen. Doen ze deze open hè, op de lasplaat en dan kan je zo de motoren Ja. naar binnen rijden. Dat is wel makkelijk. In de tankvaart kan dat namelijk niet. Nee, dan zit hier een tank. Ja. Dan moet je, dat zie je ook wel eens, hè? Maken ze een gat in de zij. Een gat in de zij of via het vlak. Heb ik ook al eens gezien. Ja. Ja, in dit vak hier komen dan alle containers of alle luiken op elkaar te staan. In dit vak. Ja. Ja, hier. En dan begint hier het eerste containervak, zeg maar. Ja. Maar die luiken kunnen toch niet hier naar beneden? Nee, die stapelen hier op elkaar, hè? Ja, bovenop het dek. Bovenop elkaar, Ah, ja. oké. Ja.
En, Dat is voor de bijboot. oh, ik denk, het zijn nieuwe vrijwouden. Nou, dit is er eentje leeg, zie je wel. Ja, die Hier is heb een ik klein deze beetje ook, die heb ik in het wit. lekkage, vermoed ik, Ja, ergens. Pomp je zo weer op. Ja. Wat hoe hoog is dit? 4,30 meter. Oké. Dat is echt niet normaal, hè? 105 meter en een beetje ruim. Ja. En het is 10 meter breed, 10 meter 10. En dan, die nummertjes zijn allemaal containervakken. Ja, ja. Dus je kan 16 containers in de lengte. Ja. Ja. Maar die ruime, hè? Hier zie je het ook, hè? Er zit aardig een verflaag op. Ja. Maar Ieder jaar doen we dat smeren. Ja, en op den duur moet het allemaal eraf gestraald worden. Dan wordt de verflaag te dik. Ja. En dan moet je weer helemaal opnieuw beginnen, eigenlijk zoals het ooit was. Maar is dat speciale verf? Ja, dat is voedselgeschikte verf. We hebben ook een GMP-certificaat voor de droge lading te varen, voor diervoeders en Ja. consumptiegoederen. Ja. En dan moet je dan laten zien als je gaat laden. Dan moeten we dat ieder jaar opnieuw verven en eens in de zoveel tijd komt de controle op het certificaat. Oké. Als er veel kale plek op zit, dan moet je bijplekken. Ja, dan moeten ze bijhalen, ja. Maar waarom zit er dan geen verf op de bodem? De bodem doen we eigenlijk enkel als het nodig is dat de bodem gedaan moet worden. Want we doen ook veel grind en grove lading. Ja. En dan gaat de verf er geheid gelijk af. Ja. Dus de bodem is altijd kaal? Eigenlijk is de bodem altijd kaal, ja. En mocht het nodig zijn, dan laten we die vaak in de verf spuiten. Tot ongeveer zo hoog. Ja. Dan is de vloer ook geschikt voor het product wat daarvoor nodig is. Ja, want vroeger op oude schepen had je ook houten vloer, hè? Houten vloer, ja. En dat was HZB Ja, ja. hout of zo was Ja, dat, hè? ja. En dat hout was zo zwaar, als je het in het water gooide, zonk het. Ja. Er moest dan wel eens een plank vervangen worden. Ja? Ja, dat weet ik nog wel. AZB-huid, voor mij heette dat. Ja? Ja, ja. Zoiets. Als we het fout hebben, zet Ja. het even in de comments. Ah, ik zeg, En ik weet nog als kind, als je er dan aan het spelen was, dan kwam je altijd onder de splinters weer terug. Ja. Ja. HZB. HS, wat zei jij nou? AZB, voor mij was het. AZB. HZB, nou weet jij het? Zet het even eronder. in de comments. Misschien dat iemand het nog wel heeft. Ja. Nou, Denk het wel. Voor in de tuin, dat verrot ook niet, hè? Nee, nee, nee. Dat was zo sterk, maar het is keihard is Keihard dat. was dat. Want ze konden gewoon van die rollen op laten vallen Ja. en er gebeurde niks mee. Het was heel sterk. Ja. En nu hebben we metalen. En dan krijg je wel zo'n Hoi. putje. Ja, hier zit waarde van roest. Ja. Dat gebeurt ook. Maar zit hier nou ook nog een keuring aan? Of, In principe, als de plaatdikte is 12 mm. Ja. Dus als het nou heel erg is, dan duurt het eruit. Ja. Ja, dan moet je even een nieuw... Dan moeten we een nieuw stuk erin Nieuw zetten. stuk erin? Ja. Maar die vloer is 12 mm? Ja. Dat is bijna net zo dik als de bergplaat. Ja. Dat is echt zo... Ja. Ja. Dat is wel een gewicht ook dan. Ja, zware. Dan weegt een vloertje meer als bij mij thuis. Ja. Ik denk ook dikker op de tank. Ja. Denk ik. Ja, maar hier ligt ook helemaal geen... Ja, hieronder zitten natuurlijk alle spanten. Ja. Dat is bij ons ook, hè? Ik denk dat het eigenlijk Ja. nagenoeg hetzelfde is, behalve dat dit wat dikker is. En dat jullie natuurlijk tanks ervan gemaakt hebben. Nou ja, als jij containers, die flikkeren zo in dat ruim, Ja, hè? dus het moet wel een beetje Sterk gewicht zijn. kunnen verdragen. Ja. Ja, leuk. Dat is eigenlijk de eerste keer dat ik in zo'n ruim loop, weet je dat? En voor jou niet natuurlijk. Nee. Maar ik ben gewend om in tanks te lopen. Ja, maar dan kun je niet zo doorlopen, dan gaat het niet goed. Ik zat vroeger bij Kolens aan Dam. Ken je dat? Kolens aan Ja. Dam? En dan moesten we altijd zelf die tanks sweepen. Ja. En dan maar hadden we allemaal spanten over die bodems leggen. En dan moest je zo met de trekker ertussendoor. Met de trekker ertussendoor. En dan met een lapje misschien nog. Ook nog. Ja. En daarna kwam de keurmeester.
En die kwam kijken of er geen waterplasjes stonden, net zoals hier. Ja. Dan moesten allemaal in die tanks dat wegdwijlen. Ja. Nou, leuk. Echt leuk. Gigantisch. Ik zou er eigenlijk zo met mijn drone doorheen kunnen vliegen. Ja, ik denk het wel. Als je dat durft, Ja, ik wel. Ik durf alles. dan is het hartstikke geinig. Ja. Nou, we zijn hier boven. Kijk. Ja. En wanneer ga je vertrekken? Zondag. Je mag op zondag varen. Ja. Kom niet uit Werkendam. Nee. Nee. Zondag wil de bank ook gewoon centjes. Ja, maar op zondag zijn ze wel dicht, hè? Ja, dat wel, ja. Ja. Nou, ik denk nog wel een beetje aan het einde zijn, of niet? Oh nee, we hebben nog een erf achterop. We hebben nog achterop een erf. Gaan we ook even Bakboord. kijken. Ja. Andere kant. Nou, we zijn bijna weer aan het einde. We hebben bijna 135 meter gelopen. We zijn bijna achterop. Weet je, hoe vaak kom je op een dag voorop, hè? Ik denk als jij matroos bent, dan loop jij gewoon Ja, een kilometer of 3, hè? ik denk het sowieso al, Per ja. dag. Ja. Maar dit is ons Hier hebben we de erf. het werkhokje. Ja, erf noemen ze dat, toch? Een erf, ja. Ja. Hier staat hier dan ook de alle ladder verf. Het is nou een beetje een rommeltje, dat je natuurlijk aan de werf. Nou, het voordeel is als je een beetje achterop jouw verf bewaart, dan heb je toch altijd een beetje de warmte van de machinekamers, hè? Ja. Dan blijft de verf beter. Ja. Het gaat niet roesten. Je blikken blijven netjes. Ja. Want je hebt zo een kapitaal aan verf staan. Ja. Nou ja, je ziet al wat hier staat. Wat is dat? Oh, dreft. Nou, als je een beetje dreft nodig hebt. En dit is dan, zeg maar... Voor koelcontainers is voor dat om aan te koelcontainers, hè? sluiten. Ja. Dan kan je hier ook 380 aansluiten. Ja, dan geven we daar voeding naar de koelcontainer. Ja. Maar je hebt er 4. Ja, en hebben we er voorop ook nog. Ook 4. Ja. Dus kan Maar je... eigenlijk zijn het er 3. Want je hebt ook nog voor een... eigenlijk heb je die niet meer. Nee. Maar dat waren vroeger de koelcontainers met een kleinere stekker. Ja. Dan kunnen we die ook aansluiten. Kijk, hier heb je de bediening voor de kast. Ja, Maar hier hangt de kast. Maar die bediening, hè, die moet ook in alle talen zijn. Tenminste, als jij Roemeen aan boord hebt, dan moet het ook in de Roemeense taal staan, hè? ja, of in een taal die hun machtig zijn. Ja, Hè? dat is Engels dan. Dat is het Engels, ja. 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 En dan, hier zit de sleutel, dus moet je breken en dan kan je hem hier openmaken. Want ik kan niet zomaar even, hè, voor de veiligheid. Ja. Want hier zit zo'n ding in, Ja. met zo'n... En met die rode stop aan de voorkant, daar doe je de ventilatie mee afsluiten. Oh, deze. Ja. Maar normaal als de kast open gaat, Gaat die ook uit? gaat ja. die ook uit, Ja. toch? Ja. Ja, want anders blaas je het vol met SM200 en wordt er gelijk weer uitgezogen. Dus Ja.
Moeten we ook niet hebben. Ja. En daar hebben we de overvulbeveiliging nog zitten. Donkere hier ook. overvulbeveiliging. Ja. Hier kan je zeg maar de stekker van de bunkerboot instoppen. En als hij dan hoog niveau is van je tank, dan slaat de bunkerboot zijn pomp uit. Ja. Ja. En dan hier zijn die tankventilatoren dan, of niet? Ja, correct. Dat is, daar hadden we het net even over, onder het Ja, lopen. die kan je... Die kan je op het ruim zetten en dan kan je de ruimen ventileren. Ja. En dan, ja. En waar zijn die korte trosjes voor? Dat is voor het sputpaaltouw. Oh, dat is Dyneema. Ja. Oh ja. Als die breekt heb je een reserve. Ja. In principe doen we ieder jaar doen we hem een keertje omdraaien en dan het jaar erop pakken we weer een nieuw touw. Ja. En je hebt allemaal dubbelcoat van de IJssel. Ja, Daarom, allemaal ISO-producten. daarom glint dat ding zo. Ik denk dat het daarom zo glimt, ja. Ja, ja. Glimverf, jongens. Ja, alles glimt hier, hè? Dat is echt niet normaal. Het lijkt wel een spiegel overal. Hebben we dat allemaal zitten waterproeven? Nee, dat is allemaal met de machine gewoon schuren. Oh, Ja, dat is een werk. ja. Tussen alle spantjes en dingen. Het hele schip is zo glad als Ja. aal. Ik denk toch dat dat een beetje particulier eigen is. Ik had dat vroeger ook. Ja. Ja, wij hebben die Gibraltar bij de werf vandaan. Als een sinaasappel en dan valt het niet mee, dat duurt het Nee, wel dat valt heel vies lang. tegen. Ik heb toen Ja. die stuur het wel gedaan, Ja, maar dat duurde heel lang voordat het klaar was. ja. Als dat niet netjes gespoten is. En dan hier hebben we nog een luik. Ja, hier zit een sputpaal onder. Oh, dit is voor de sputpalen. Daar zit dan dat gele touw aan, hè, Ja. aan de bovenkant. Ja, Die je dan 1 keer omdraait. En dan hier heb je nog een erf dan. Nou nee, dit is natuurlijk de machinekamer. ja, dit is de machinekamer-ingang weer. Dat is wel apart. Want bij het tanken heb je natuurlijk de machinekamer-ingang aan de zijkant. Ja, we hebben ook nog een nooduitgang aan de zijkant. Oké. Ja, dan is de machinekamer weer. Ik denk dat we even naar de stuurt gaan, koffie drinken. Lekker, mag hier. Het is wel lief trouwens, hè, van, Dat is toch allemaal hier een service, hè? van Omega. Dat ze mij toch 2 zakjes zout schenken. Nou, top, dankjewel. Hè? Ja, Maar toch? het zijn gewoon fijne gasten. Hele leuke gasten. Bestellen. Omega. Helemaal mega. Ja, echt niet normaal joh. Het lijkt wel gespoten. Maar ik denk dat je wel aardig wat liters van de IJssel wegverft. Ja, je smeert aardig wat weg, ja, per jaar. Hoe lang blijft het mooi? Ik denk een jaar of 5. Oh, Dus dan is het eigenlijk goedkoper hè? Ja, Als 1 componenten. denk het wel. Ja. Uiteindelijk. En het is heel hard. Ja. De kunst is om het er netjes op te krijgen, hè? Ja. Ja, wij gingen altijd naast elkaar staan. Eentje rollen, eentje kwasten. Eentje rollen, Ja, en dit doen wij allemaal rollen enkel. Oh, je doet alleen rollen. En dan, Alles met de rollen. en dan trekt het glad. Ja. Ja, moet je niet te veel wind hebben. Nee. Maar dat is met Van de IJssel, hè? Ja. Dat wordt gelijk dof, hè? Ja, dan gaat het gelijk trekken. Maar het blijft ook veel beter schoon, hè? Ja, Als het glad is. ja. Je haalt er ook alles zo af. Ja, wij zijn er heel wijs mee, maar... Ja. Maar ja, met droge lading leg je ook wel eens in bij de EMO of zo? Of, Ja, ja, dan wordt het weer veel soppen natuurlijk. Ja, daar is al die dreft voor nodig. Om het weer schoon te krijgen. Vroeger lagen wij altijd de bunker bij de EMO, maar dat was een drama. Ja. Dan zat je helemaal onder dat zwarte stof. Of onder de erts, nog erger. Ja? Ja. Ja, daar word je niet vrolijk van. Nee, daar word je niet blij. Maar ook niet je ventilatoren naar je machinekamer, hè? Nee, dan moet alles dicht. Ja. Nou, lekker bakkie doen. Lekker bakkie, koffie. Nou, helemaal leuk. We hebben even met die drone tussen de luiken door gevlogen. Spanning en sensatie hier. Hey, Dennis, dankjewel. Ja, Erik. Het was echt, Was gezellig. echt een gezellige Ja. dag. En Leuke dag van gemaakt. we hebben afgesproken, ik ga het in het naseizoen ga ik met je mee. Ja, ga ik een keertje mee.
maken we een leuke vlog richting ja, Waar we dan naartoe gaan. op de Rijn in ieder geval. Ja. En helemaal leuk. Dus ik zou zeggen, oh ja. En als je nou wil werken in de binnenvaart, Zeker. hè, gaat dan naar het SCC. Ja, meld je aan. Ja, want we hebben een danig tekort Aan mensen. aan mensen. Ja, dus lijkt je het leuk. Ja. En Ben je niet bang om van huis te gaan? Dat is Nou ja. wel een ding. volgens mij hebben ze bij Maaskaal ook een opleidingsschip, hè? Ja, ook. Dus daar kan je ook nog naartoe. En anders SCC. Ja. En Beter. wij zitten te springen om mensen die ook maar 2 weken per maand willen werken. Ja, die ook maar 2 weken per maand willen werken. Ja, zo is het. maar het is wel zo, hè? is het, ja. 2 weken moet je per maand werken en dan ben je 2 weken heb je weer Ja. vakantie. 2 weken werken en dan weer 2 weken naar huis. Ja. Dus aanmelden. Aanmelden. Dankjewel, Dennis. Erik, bedankt. Leuk En, voor je komst. Was gezellig. Het was heel gezellig. Ja. En geef een duimpje, abonneer en bedankt voor het kijken en Tot de volgende keer. ja, dat komt ook wel volgende keer. Kom volgende week. Zeker. Doei. Doei.